zien zelfs 2 dames bij. Oh, dit moet in de krant. Ja, helaas. Moeten we hem lopen? Oh, heb je... Het er een is een sleutel. Oh, dan lopen we hem. Dan lopen we hem. Want het zal niet de eerste keer zien dat we een... Dat we een... Jezus. Dat wordt nog een wandeling. Oh, we gaan zwemlopen. Ja. Ja, helaas. Dat wordt een lange aflevering. Maar gang gerust verder. Wat ik moet dus zeggen, we hebben als Dukkers de Boelers in het programma gehad. Maar er worden er eigenlijk nooit vrouwen bij. En dat lijkt ons wel interessant. Gemengd Jeu de Boele. Zus nog wat van de omgeving. Kijk, hier liggen nog herinneringen. Ik denk voor heel veel Limburgers. Vroeger zeiden ze dan, begonnen de dili. Diligence is niet meer. Want er is menig pilsje gedronken. En er is menig voetje over de vloer gegaan. Ik heb er zelf ook wel een paar zweetdruppeltjes achtergelaten. Moet ik heel eerlijk bekennen. Hallo. Er komt langzaam licht in de duisternis. Licht aan het einde van de tunnel. Nou, hebben we toch nog een stukje van Heerlen gezien. Kijk eens, wat een entree. Imsterrade. Kijk, die hebben nou allemaal aan nagedacht. Over wat kon ik zeggen en wat niet. Oh, dat vind ik dan weer jammer, hè? Dat ze hier op plastic gras moeten voetballen. Maar ja, kennen ze bij die nate winters van tegenwoordig wel voetballen op zondag? Hallo. Goedemiddag, Geert. We hebben het gered. Ja, jullie komen bij lang genoeg wachten. We misschien een sleutel om die poort open te krijgen, man. Nou, wie dichterbij we komen, des te meer vrouwen bleken het te zien. Ik dacht in eerste instantie, want geen wordt natuurlijk herkenbaar en de blonde lokken. Maar er zijn 2 dames met een mutsje bij. Ja. Dat is fris, daarop. Ja. Nou ja, wij hebben wel eens Dukker Jeu de Boel in het programma gehad, maar zelden dat de dames zo sterk vertegenwoordigd worden. Ja, Maar in deze club wel. In deze club wel. Ja, Maar wat is het geheim? De knappe mannen? Ja. Zoekende. Ja. Ik ben hier op zijn plaats. Ja, daar zitten we. Wij hebben iets wat andere mannen niet hebben, Hans. Wat heb je... Ja, dat kan ik nou niet vertellen. Nee, Maar je kunt je wel denken wat. Ja. Seksappealen. Ja, dit is... En we hebben daar een goede drogist staan. Die levert die blauwe pillen allemaal. Oh, die! Oh, dat ze s'nachts niet doet bedvels. Ja. Ah, oké. Nee, maar het Chippendale gehalte van de mannelijke Jeu de Boelers is overduidelijk. Maar we hebben een vereniging van 60 leden. 60 man. En we doen dan donderdagsavonds en zondagsmorgens
En zondagmorgen en donderdagsavond. Ja, En en dinsdag dinsdag dan komen de gepensioneerden. Dus die verlichting die staat er niet voor Jans en Boerenfluitjes? Het is in donker de hele winter door eigenlijk. Als het bespeelbaar is. goed weer is. Tenminste, net regent. Hey, maar dan moet ik toch wel Jeu de Boel-vereniging de Bekel zien, of niet? Of de diehards, of de doorzetters, of de... We hebben in de sneeuwvoetbal. Nee, maar dit is onderdeel van de voetbalvereniging. Ja, maar ik vind dit echt diep respect. De Duitsers zeggen wel eens, es gibt kein schlechtes Wetter, nur slechte Kleidung. Ja. Maar die kunnen zich overal op kleien. En het regent, nee. Ja, maar het regent, dan Kan je ook nog kleden, maar... als het regent, dan gewoon voor mij het binnen zitten. Maar jij hebt het heel slim aangepakt. Je hebt gewoon de ganse sloopzak aangetrokken. Ja, zeker. Ik moet weer slapen. Handig. Hey, nou we toch even ondereen zien, hè? Onder 4 ogen. Nou, wat is het voor mij? Wie is er nou beter, de dames of de heren? Nou, meestal de dames, want die moeten allemaal beginnen. Dus als die dan niet goed doen, dan winnen de mannen ook niet. Dus die moeten allemaal het eerste leggen. Want dan kunnen hun catchen en zo dan leuke spelletjes doen ermee. Oh, die mannen die catchen leven. Die catchen leven, ja. Maar de vrouwen hebben natuurlijk het vingerspitsengevoel, hè? Ja, sowieso. Ja, Sowieso. Je vuur hem dan maar meteen op de but. Ja, proberen we hem maar van de bed af te krijgen. Ja. Maar vooral een hele gezellige club. Hij is bijna een blauwe tien. Gewoon een hele gezellige club. Ja. Nou, de verhouding van de dames is toch wel, hè? Want ik heb geteld, het zijn 25 dames. Oh ja? Van die 60 hier. Serieus? Ja. Ja, dus dit geloof zijn in oppas. Dit is eigenlijk alleen een clubje wat op dinsdagmiddag speelt. Pensionado's. Een stukje tijdverdrijf. Maar die angerdag wordt geloten, hè? En dan worden die namen opgeplekt, weer tegen weer, op welke baan. Er zitten nu banen. Herman, zie zo top, joh. En nou heb Ja, je... dat zijn ook banen, hè, dan. Ja, daar zijn er ook 7. Maar dat is meestal tot donderdag en dan zondag is het druk. En dan is er echt alles bezet? Bijna, ja, is alles bezet. Chic. Hey, en nou heb je door een schitterende container. Oh ja, Maar door leed ook een schitterende kantine. ja. Kantine, ja. Oh, die moet weg. Ja. Wat voor de gemeentevoet? Dat is materiaalopslag. Morgen niet. Maar we hebben hier dus die kantine. Ja. En die is dan donderdagsavond en zondags is die open. Hè, voor de voetbalvereniging. En dan kun je... En voor ons. En voor ons natuurlijk. En dan wordt er wel lekker een kopje koffie gedronken. Ja. Dit was natuurlijk alleen de handbeweging voor koffie drinken. Hè? Ja. Dat we dat al... Nee, maar dat is eigenlijk Laten we tijdelijke de koffie opslag. maar in de Alleen de tas. gemeente had dat niet Goedgekeurd. goedgekeurd. Dus ze moet wel Voor weg. een beetje te Ze vonden het niet goed, dus nu moet die voet. Ja, Je moet de voet. Ja. ja, inderdaad. Mocht je nog een protestspandoek, dan... Nou, weet ik niet. Ze willen een verplaatsje daarachter en dat er net zo in zicht zit. Ja. De welstandscommissie. Want wat heb je er allemaal in? Of is dat ook kantine? Nee, Nee, het is alleen ja, maar opslag. dat- En dat is er een beetje uit de wind en uit de regen Ja, zitten. ja. Ik heb er eventjes zitten als verpand. Ja, want er zien er een paar die dachten van, dit is wel een momentje. We gaan even uit beeld. Ik pak nu moment om even uit de wind te gaan. Letterlijk en figuurlijk. Ja. Heel grappig. Hey, en tot wie laat speelt je nou? 2 spelletjes. potjes. Dus het is Half ongeveer. 4 uur. 2 spelletjes? Ja. Met Het één lange spel pauze. doet. Vanaf Zal half wel 2. een stond. Ja? Het spel doet. 3 kwartier. Ja, ja. Een ronde. En als het per puntje gaat, 1-1, dan is het nog langer. Wat Die is te langer. langer erover. Hè. En dan even pauze. Wie gescoord? Met koffie. Ja. En die koffiepauze is dan, hè? Oh, dan snap ik ook wie het aan die 2 uur komt. Ja, zeker. Ja. zeker. Hey, maar jij zei net van, het is voor de flauwekul. Maar er wordt toch wel een beetje bijgehouden nog van wees hoe het nog Ja, niet is. maar dan Dit is gewoon een competitie. beetje onder elkaar. Wat niet verdreef, maar in de zondag en in de donderdag voor zit competitie. zeker een competitie-element. Daar werd ook competitie gespeeld onder de leden. Maar je ziet allemaal hier uit de omgeving. Hele Ja. baan, Hele baan. richting hele baan. Wereldbaan. Ja. Ja. En wie lang bestaat de vereniging? De boelvereniging
volgens toch mij pas al 10 meer dan 10 jaar. 10 jaar, hè? Ja, 10, 11 Oh, jaar, vorig ja. jaar toch? Niet En meer. hoorde ik ook nou zeggen dat er eigenlijk geen naam is voor de boelvereniging. Een naam, Een naam. zeker. Oh, die heb ik wel. La Zeker. Fosse Ja, Sabela. La Fosse de Sable. Ja. Daarachter. La Fosse de Sable. Ja. Vrij vertaald de zandkoel. Oké. Want hier in het bos, in Ja. Imstraler bos, voor Brugge, En die- zandwinning. En die Zandkoel. naam heeft bedacht. Kijk, Paul en Leo ken je toch, hè? Jazeker. Ja. Hadden we het net nog over aan de auto. zit bij ons in de club en die heeft die Die naam speelt bedacht. ook hier met zijn vrouw. Ja. Leo Dat Keuler. betekent iets van... Echt hoor. Ja, zeker. Paul en vrouw. Jammer dat hij nog vandaag niet hier is. Dat die jongens, Ja. als je zit te kijken, Paul en Leo. Ja, zeker. LVK Kan wel zeggen. winnaar. Ja, maar dat die nog nooit een liedje over het Jeu de Boele. Van het begin is Ja, het weer dat vonden ze altijd geen afgeveerd. Dat vonden ze aangezien. Noemele! Ja, dat was... Ja, perfect moment om te zeggen van...